ja, dat is even bakken van. Idea from your teachers to have this rowing exercise here at our rowing association. The purpose of this afternoon is that you get a little bit understanding of what rowing is. You're going to actually sit on a rowing boat also, but the main purpose is that we all have fun this afternoon. First your legs, then your back, then your arms. Let your back stretch. You're stable and you can't fall over. Yes? So when we row with two, the other two stay like this. Wat zien we hier vandaag? Nou, we zien een groep middelbare scholieren uit Nederland en uit Spanje een introductie krijgen in het roeigebeuren bij de Tilburgse Roeivereniging. En wat is daar precies de aanleiding voor? Nou, de aanleiding is eigenlijk dat we dingen zoeken waarin de leerlingen min of meer gedwongen worden om met elkaar te communiceren. Nou, dus dat roeien is eigenlijk wel heel goed daarvoor, want je moet elkaar goed in de gaten houden en je moet ook dingen tegen elkaar zeggen. Je moet luisteren naar instructies en ze moeten dan ook dingen die ze niet begrijpen aan elkaar uitleggen en vertalen. Dus dat is prima. En dan ook samen sporten. Dan een sport waarbij je samen moet werken is eigenlijk prima. En het is van een bepaalde school? Ja, het is het Mill Hill College uit Goorle en El Carhesi uit Oñati in Baskeland. Zullen we direct gaan roeien? Als we rustig liggen, laten we de blad gewoon zo liggen. Dan ligt hij hartstikke stabiel. En als we gaan roeien, dan gaat je zo, hè? Anders gaat hij hier draaien. Oké, dan gaan we. Duwen! Gaat goed? Ja, oké. Okay. Flat, please. Not like that, but like that. Ja. Oké. Okay. Die dame ook met die provincie uitwisselen. Zodat het verschil in Spaans tussen onze kinderen en die kinderen is gewoon niet zo, is minder groot dan tussen iemand die uit Madrid komt. Ja. Is gekozen voor roeien omdat ik zelf hier een keer een workshop heb gehad bij Tor met mijn collega's. En ja, dat heb ik heel erg leuk gevonden. Ik heb heel fijn gevonden hoe ze hier dat organiseren. En de eerste wat die meneer zei toen we hier kwamen is van, als jullie niet willen samenwerken, gaat het niet lukken. Ik dacht van, oh, dat is ook schitterend voor leerlingen die elkaar moeten leren kennen. Slagen naar die volle kijk. Oké. En nu ga je mee. Wow, was good, yeah. Yes? I like it. Why do you like it? So, you know, because it is a new experience and, you know, I like to have a new experience.